het bericht dat het OM in Nederland 10 jaar cel heeft geëist tegen Djamel Lomb. Het gaat om een zaak van een 56-jarige Curaçaoenaar die vorig jaar een bewaakster van een Albert Heijn filiaal in Den Haag doodstak. De man was al bij verschillende instanties in Nederland, Curaçao en in Engeland bekend vanwege zijn gewelddadige gedrag. Hij was al eerder veroordeeld tot opname in een TBS-kliniek. Dat is niet gebeurd. Hij liep vrij rond en in juni 2023 stak hij dus een bewaakster dood bij een Albert Heijn. Door het Openbaar Ministerie is tegen hem 10 jaar celstraf en TBS met dwangverpleging geëist. De man was ook tijdens de zaak erg agressief richting de rechters en richting de officier van justitie. Hij maakt een zeer verwarde indruk en binnenkort wordt dus bekend of hij daadwerkelijk nu TBS met dwangverpleging krijgt naast de 10 jaar celstraf, zodat hij voorlopig behandeld